Hallo kijkers van Plezier 93 en welkom weer terug bij een nieuwe aflevering van Assassin's Creed 3. Yeah! Jongens, zoals jullie zien achter mij zien jullie bomen. Maar als jullie de andere kant op kijken, zien jullie de Aquila die net gemaakt is. En ja, vandaag gaan we daar een hoofdmissie doen. Want op zich hebben we de rest allemaal al gedaan. Dus we gaan hier een hoofdmissie doen. En ik hoop dat we dat ding mogen besturen. Of anders mogen op rondlopen. Hallo meneer. Als het niet makkelijk kan, dan kan het moeilijk. Oké, interactie. Waar gaan wij naartoe? Waar gaan wij naartoe? Oh, hier gaan wij naartoe. Als het niet makkelijk kan, lanceren. Oh, verhaalmissie. Rust de Aquila uit bij Martha's Vineyard. Rust de Aquila bij Martha's Vineyard uit met kanonnen. Er moeten officiers worden ingehuurd om de nieuwe wapens te hanteren. Weer deze zeemissie starten. Yup. Als het niet makkelijk kan. Come aboard and feast your eyes, boy. No, not the left foot. Never the left foot. Horrible look. Step with your right foot first. She is solid? Aye. Weatherly and sleek. She'll fetch 12 knots in a stiff gale. Ne'er a ship from here to Singapore can outrun her on her best day. What do you say we take her out? Show you what she can do firsthand. Als ik hem mag besturen, dan is het goed. As it happens, she still needs guns and the officers to command them. We'll launch straight away. Don't worry, lad. I'll make sure you sprout good sea legs. Mag ik hem besturen? Haul in the mainsail! Get up the rigging! Hand over fist! Come on, men! Let's get her out where she needs to be! Echt, wat een mooie boot is dat. Prachtige boot. Maar mogen we hem besturen, daar ben ik echt heel blij mee. Als we hem mogen besturen. Ik weet niet. Als we hem mogen besturen, dan is het echt mijn dag vandaag. Dan is het echt mijn dag vandaag. Jongens, jullie horen dat ik erg enthousiast ben. Maar ik hou gewoon van dat soort boten. Dat soort boten zijn echt prachtig. We zitten op zee, neem ik aan. Oostkust, 1773. Oké. Nou, er zijn een heleboel bootjes. Iedereen goed aan het werk. Ik vind de Aquila toch echt een mooie boot. Ga aan het roer staan. Oh yeah. Oh yeah. We mogen besturen. Oké, druk op shift. Come on, she won't bite. Holy damn. We besturen nu gewoon een boot. Hoe werkt dat überhaupt? You're connected to her now. Listen and feel. She's idle. If you call for half sail, the men will hop to it and she'll pick up. Oké, half zeil. Oh, dan gaan we een stuk sneller. Oké. The Aquila flies again. Oh, we kunnen ook echt mooi roeren. Oei. Geweldig. I feel it. I love it. Waar gaan we naartoe? Daar naartoe. Oké. She's a nimble vessel, but the faster she goes, the more cumbersome she grows. And the firmer your hand needs to be. Enjoy this stretch of open water before we come upon those shallows. Oké. Call for full sail if you like. Oh, kan dat ook. Dan gaat het ding nog sneller. Vol zeil! Holy, wat is dit? Wat een zeilen. Lekker snel. Wind looks to be shifting. Stay alert, Connor. Gusty wind Oh god. difficult to manage. Oh god. Bijsturen, bijsturen, bijsturen. Druk op half zeil. Ease her off, half sail. Ja, half zeil. Maar dit gaat niet helemaal geweldig. Wind, hou eens op met heel hard blazen. Dit is trouwens wel episch. Kom op. We zijn er bijna. Tenminste daar, waar we moeten wezen. Oké, als de wind gaat liggen, dan gaan we weer vol zeil. Vol zeil! Hoppakee! Take us through these shallows. Careful not to run up on them. The sandbars will slow us down, but the rocks will put a hole through a hole. And if you want to make a quick tack, call for half sail. She's more maneuverable then. Oké, maar op dit moment gaat het nog best wel goed.
Zeil naar Martha's Vineyard. Of Vineyard. Ik weet niet precies wie dat uitspreekt, maakt niet uit. Wordt niet geraakt. Nou, we zullen wel zien hoe goed dat gaat. Maar ik kan op dit moment niks beloven. We doen ons best. Maar ik moet natuurlijk wel aan de controls wennen. En op zich is het niet heel erg moeilijk. Oké, halfzeil. Oké, want dit bootje, dat wordt een beetje vervelend. Niet rammen. Als jij mij ramt, hè. Dan is jouw schuld, niet mijn schuld. Hé, gaan we zingen. Gaan we zingen. Dat is leuk. Zeemansliederen, jee. Wij zijn gewoon een zeilboot aan het bevaren. Zo'n, ja, 16e eeuwse zeilschip aan het bevaren. Oh, echt geweldig dit. 900 meter. Wat zijn we aan het doen? Een raceje? Gozer, deze boot gaat echt veel sneller dan jouw boot. Zullen we racen? Oké, dat is ook goed. Dan gaan we een stukje racen. Oké. Oh god, nee hè. Halfzeil. Kom op, halfzeil, ja. Oké. Oh god. Rechts. Stuurboord. Stuurboord, ja, we gaan naar stuurboord. Stuurboord, ja. Dat is heel goed. En nu vol zeil. Vol zeil. En dan gaan we weer langzaam naar bakboord. Oké. Leg aan bij de pier. Oh, hier is de pier. Oké. Nou, dan gaan we langzaam naar bakboord. En daar aanleggen. Dan gaan we langzaam deze boot aanleggen bij de pier. Ik weet niet of er plaats is voor deze boot bij de pier, maar dat maakt niet uit. Dan gaan we gewoon roeien. Gooi hem hier tot anker en dan gaan we gewoon roeien. Dat is ook niet erg. Oké, deze boot wordt een beetje vervelend. Halfzeil! Druk herhaaldelijk op Q tot het schip stopt. Dat was op zich best makkelijk. Aanleggen aan de pier. Maar echt episch. Dat besturen van het schip. Ik hoop dat we dat echt veel vaker mogen doen. Oh, hello, Miss Mandy. You're looking every bit as ravishing as I remember. After all these years, you sail all the way to the vineyard to pay me compliments? We are looking for David and Richard Clutterbuck. Nice to see you too. Robert Faulkner. Where the hell you been? Sorry for leaving like I did, lads, but where I was going, no one could know. You two working much? No, between contracts at the moment. Well, we're looking for gunnery officers. What would you two say to working with me again? We'd be for getting into a few more scraps. Good show. The Aquila is a fine vessel. We're fitting all the guns as we speak. Looks like your friend's about to catch a beating. Where is Charles Lee? I don't much care for your tone, boy. Hey, you don't want to be doing that, Biddle. Bobby Faulkner turned to wet nursing. It's good you finally realize you're a shite sailor. Whoa, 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 not in here, gentlemen. Better still, not at all. Bobby, take your friends and get out! Let's go, boys. Our guns ought to be ready. Come on. Ja, dat kan ook. Maar oké. Zijn de kanonnen ook klaar of niet? Dat beschouw ik als een ja. Even kijken, hoeveel hebben we? 1, 2, 3 en de hele kant naar beneden. Oké, ik ga ze niet tellen. Dat zijn er meer dan genoeg. Maar meer is altijd beter. Misschien dat we gewoon één straight line kunnen krijgen van kanonnen. Ga aan het roer staan. Oh yeah, we mogen nog een keer varen. Nee, we gaan niet, Connor, we gaan niet naar beneden springen. We gaan gewoon varen. Oké. Neem het roer over. Gaan we ook die kanonnen uittesten of niet? Dat zou op zich wel vet zijn. Maar waar gaan we naartoe? Waar gaan we naartoe? Zeil naar het scheepswrak. Oh, varen? The older man is a Templar. Who was he with? Templar?
The young buck was Nicholas Biddle. Nobody. Sails before the mast. Midshipman for the crown. Are the guns ready? Aye, but we won't jump in over our heads. We'll find a suitable target and show you how they work. We've fitted her with a modest amount of guns to start, but rest assured there's ample room to add more should you feel the need. Oh, zeker. Dan, dat is een no-brainer. Zeker meer kanonnen. Echt, de dingen gaan we echt tot een max upgraden. Als het kan. Oh, dat gaan we... Oké, dat is op zich... Frigate with half seas over. Should do nicely for a spotted target practice. Bring her own broadside and when all guns are on target, call fire. Oké, en hoe doen we dat? Hoe doen we dat? Hou linkerbuisknop ingedrukt en laat los om de kanonnen af te vuren. Oh zo, oké. Ja, vuren! Ze doen het. Plaats de camera op een lijn met de andere kant. Now, aim all guns at her bow and do as much damage as possible. Oké. Klaar. Klaar voor vuren. En vuur. Geweldig. Good. Now give the swivel guns a turn. More precise. Hit those old powder barrels and light up the sky. Oh, dat is vet. Dat we niet gewoon maar één kanon hebben, maar meerdere. Hoe doen we dat? Hou dit ingedrukt om de draaikanonnen af te vuren. Oké. Easy enough. Het blijft leuk, zeker. Oké, wat gaan we nu doen? Nou, bedankt, matroos. Fast learner. Provided something interests me. Ah. Getting a taste for the open sea, are we? We'll make a jack tar out of you yet. Now we should be getting back. The old man is like to have my hide for keeping you out so long. Oké, dan gaan we varen. Oké, ga terug naar het dorp. Maar als we daar langskomen, waarom gaan we dan daar naartoe? Misschien nemen we een oude omweg. Oké, vol zeil. Oké, en dan volle kracht vooruit. Echt geweldig dit. I love this. Ga terug naar het dorp. Oh god. Why is he shooting at us? Oh god. Hoppakee. Halfzeil. Oké, kom op. Oké, dat was 1. Vernietig de Britse patrouille. Komt voor elkaar. Oh god, we worden zo dik aangevallen. Hoppakee. Oh god. Ah, dat moet pijn doen. Hoppakee. En weer volle zeil vooruit. Ja, maar dit is wel een grotere. Oh god. Druk op spatie om dekkend te zoeken. Oh, die hebben ze vliegen over mijn hoofd heen. Of over onze hoofd heen. Oké. Halfzeil. Hoppakee, kom maar op. Hier, heb je nog een kanon. Oké, kom maar op. Dus waarschijnlijk te ver. Oh. Onderduiken. Pas op. Pas voor je hoofd. Oké, vernietig het vijanden. Oké. Alleen ze gaan wel echt... Hij gaat wel echt heel snel. En het stormt ook nog. Oké, bijsturen, volledig. Oh god, bijsturen, bijsturen. Even duiken. Oké. Ik weet niet waar die is. Dat schiet je mis, gozer. Oké. Wanneer kunnen we bij hem? Oké, bij. Ah, dit gaat pijn doen. Maar volle kracht, vuren! Hop, schieten! Meer damage is altijd goed. Ah, shit, nee.
is wel vet dit. En vuren! Hoppakee! Yeah, dat was het schip. Ja. Of R. Of hoe we het ook moeten zeggen. Nou, het regent. Dus op zich, ik vind het wel jammer. Oké. Nou. Dan varen we terug. Echt vet dit. Sequentie 5. Als het niet makkelijk kan, dan kan het maar met kanonnen. Dat is wat ik daarin vul. Geweldig. Echt geweldig dit. Ik vind het met die boot echt zo vet, hè. Ik hoop dat we dat veel vaker mogen doen. Want dit is gewoon een van de leukste dingen. Als het niet de leukste ding is, wat ik ooit in Assassin's Creed heb gedaan. Echt geweldig. I got 'em! All of 'em! You get what I need, and I'll give 'em to you. Simple. You got a ship. Could find 'em all to boot. Who is that man? Him? Some old salt always on about letters he's got from Captain Kidd. Nonsense, really, but he doesn't hurt no one, so I'll leave him be. Talk to him if you fancy, but be warned he'll chew your ear off. Anyway, the Aquila's here for you. If you should get a pang for the open sea, we'll be waiting. Now, I implore you to head up the hill before the old man comes out of retirement just for me. We mogen dus die boot gebruiken wanneer we willen. Dat is echt geweldig. Dat, oké. And not even a goodbye before you left. Sorry? Sorry. Ja. Well, what are you waiting for? Was het serieus 3 weken? Het ene zeiltriptochtje? Put them on. Echt waar? Holy damn. We mogen gewoon het assassin pak aantrekken. Once upon a time, we had a ceremony on such occasions. But I don't think either of us are really the type for that. You've your tools and training, your targets and goals. And now you have your title. Welcome to the Brotherhood, Connor. Oh yeah, we zijn nu een echte assassin. Voor de zoveelste keer. Maar dat maakt niet uit. Oké. Herinnering gesynchroniseerd. Sequentie 5 voltooid. Dat is mooi. Dat is echt mooi. Oké, waar gaan we naartoe? We gaan naar oneindigheid. Oké. We gaan naar oneindigheid. We gaan naar oneindigheid. En ik hou echt van de Aquila. Oh, we gaan naar Desmond. Welcome back, Desmond. You'll be happy to hear there's actually good news for once. Nou, zeg het eens. Sean. I've managed to locate a power source, and it's relatively close by. Up for a trip to Manhattan? Sure. Is it safe to leave? Abstergo's gotta be looking for us. Obviously it's not safe. Can't exactly sit around here hoping to get lucky, though, can we? We need that power source. Besides, I'm sure you can cook up some way to hide our movements. Maybe. The Templars have access to all kinds of satellites and camera systems. We'll need to find a way to mask our digital signature. I can probably camouflage the van, too. But there's not much I can do for us. That's an easy one. Oh yeah, dat klinkt vet. Dat klinkt echt heel vet. Op avontuur met Desmond. Yeah. Op avontuur met Desmond. Local utility companies have assured the public that they're completely prepared for the upcoming solar maximum. Disruptions to service are expected to be minimal. If only they knew. What's this? A remote-operated camera. It'll provide us with a feed while you're on mission. This will let us talk to each other. We're almost there, so listen up. The artifact is in an office penthouse in Lower Manhattan. At this time of night, direct infiltration is going to get you noticed.
I think we're better off having you drop in from above. What do you mean above? Ja, daarom. Dat van above. We gaan parachute springen. Maar jongens, jullie krijgen echt een langere aflevering. Want ik denk... ja, we kunnen niet stoppen midden tijdens een missie. Tenminste, ik ga niet stoppen tijdens een missie. Dus ja. Testing. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oké. I've got pictures. Running diagnostics. Perfect. I've got a nice strong signal. Nou, er staat wel een beetje... nou ja, stralen tussen. Met de ladder. Ja, dat begrijp ik. Oké, kom op. Maar oké, we gaan dus zometeen parachute springen. Maar om parachute te springen, moeten wij dus wel erg hoog zijn. Desmond, je moet die kant op. Kijk, Desmond moet het nog leren, dus ik neem het hem niet kwalijk. Oké, nou, hop. Hop, hop, hop. Oké, kom maar op. En hoppakee. En die kant op. Doorrennen. Oh ja, nou Desmond, dat vond ik op zich best slim dat jij alvast die kant op ging. Oké, hop. En omhoog. Dit is trouwens een beetje gevaarlijk, maar dat maakt niet uit. Oké, en nu gaan wij daar naartoe. Ja, dat was, Desmond kan wel freerunnen nu. Dus dat overname effect, dat werkt echt heel goed. Oké, en sliden. Seriously, Sean? Fuck you. Ja, maar op zich, het is ook echt een mooi uitzicht. Alleen het is echt heel erg hoog. Dan vaar ik liever op het water. Wat ik trouwens echt liever doe. Oké, hoe gaan we dit aanpakken? Kunnen wij... Ja, dat kan. We zitten alleen wel heel erg hoog. Dus het is levensgevaarlijk wat wij nu doen. Maar ja, dat komt wel goed. Hoop ik. Desmond, ik hoop dat je een beetje kan klimmen ondertussen. Maar dat moet echt wel. Hebben we deze hijskraan op. We zijn bijna boven. Maar wat een prachtig uitzicht van Manhattan. Ik ben er nog nooit geweest, maar oké. Het ziet er waarschijnlijk zo uit. Ik weet het niet, ik ben er nog nooit geweest. En spring. En spring. En daar naartoe. Goed zo. Desmond, goed zo. Is het heel gevaarlijk dit. Dan gaan we hier omhoog. Oh god, via de kabels. Ja, dat... Oh, ik wou zeggen via de kabels. Maar we gaan via de stukjes waar de kabels aan vastzitten. Ja, dat klinkt een stuk makkelijker. Niks aan dit hele plan is makkelijk. Nee, wie gaat dan ook dit gedeelte beveiligen? Dat helpt niet echt. Dat helpt niet echt, Sean. Wel leuk dat je begrijpt dat het heel gevaarlijk is wat we doen. Maar het helpt niet echt, die opmerking. Maar toch bedankt. Oké. Hier omhoog. Op zich is de weg niet echt heel moeilijk om te zien. Want je kan hem op zich makkelijk zien. Als je denkt van, hé, daar kan ik een beetje op klimmen. Dan klopt het meestal wel. Oké. En die kant op. Deze paal even. Tenminste, wat staat hier? Kan ik niet lezen. Ik kan niet lezen wat daar staat. Oké, mooi. Oh ja, dat maakt het echt mooier. Echt, dat is echt heel gevaarlijk. Dit is echt heel gevaarlijk om te doen. Je hoeft maar één touw te knappen. Hè? Desmond ligt een paar meter naar beneden. Of hij moet even kramp krijgen in zijn armen. Oké. Oh, ik maak me sowieso al geen zorgen. Sean, dit helpt niet echt. Ja, ik vind het niet erg dat je dat soort grapjes maakt. Alleen, noem je dat? Het maakt het niet echt beter op dit moment. Maar toch bedankt voor de support. Oh god. Oh. Desmond, ik weet niet hoe je deze val hebt kunnen overleven. Maar knap gedaan. Oké. Nou, gewoon omhoog.
Omhoog, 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 omhoog. Dan moeten we opzij. En dan gaan we rechtdoor. Desmond, ik weet niet hoe je die val hebt overleefd. Maar, goed gedaan. Ik ben trots op je. Oké, omhoog. En, ja. Maar dit is nog steeds niet de top. De top is hierboven. Waarom ren je hierop? Gewoon rustig aan. Goed zo. Jump when you're ready, but wait for my signal to open the chute. Timing's really important here. Too soon or too late and you'll miss the building. Oh, we gaan daar naartoe. Oké, nou het is wel duidelijk aangegeven waar we precies naartoe moeten. Oké, we mogen dus nu serieus gewoon springen. Misschien hadden we even moeten checken of deze parachute goed is. Maar in ieder geval... Let's get ready to do it! Yeah! Oké, openen. Hij doet het, gelukkig. Anders hadden we een probleem. Oké, we gaan daar naartoe. Nou, dit gaat echt heel goed. Tenzij dat daar iemand met een geweer gaat staan en een beetje op me gaat schieten. Daar hebben we een beetje een probleem, maar ja. We kunnen niet overal geluk in hebben. Dus, oh, mooi. Nou. Oké, waar is die energiebron? Antwoord gekregen. That wasn't so bad. So, you must be Desmond. Not exactly what I expected, but I guess your kind doesn't have many options these days. Who are you? Ask your father. Now give me that. I don't think so. Look, I'm not supposed to kill you, but the boss man didn't say anything about fucking you up. So you got count up. Oh. Goed zo, Desmond. Goed gedaan. Maar wie was dat? Nou, we zijn tenminste ontsnapt. En, ja. Dat ging goed. So who the hell is Daniel Cross? Believe it or not, he used to be an assassin. The assassin, the way I've heard it told, but it turned out he was a sleeper agent for Abstergo, programmed to infiltrate and destroy the organization. How did he know you were there? We could be compromised. They must have caught me snooping inside their network and sent Cross to see what we were after. If they were aware of our current location, we'd know. Though, I will say this. It doesn't bode very well for future expeditions. I've set up some cameras topside. If anyone shows up, we'll see it. I'd suggest you go see about finding a socket for that power source. Or we can return to Connor if you prefer. All the artifacts in the world won't mean a thing without the key. Oké, maar waar is dan het stopcontact? Op zich wil ik best het stopcontact zoeken, maar waar is het? Nou, laten we eerst kijken of Rebecca wat te zeggen heeft. Druk op een knop. I know everyone thinks I'm being silly, but I can't shake the feeling we're being watched. Ja, zullen we waarschijnlijk ook worden. By Juno. Or some version of her. Do you think it's a recording? Or is she a ghost? Or something else? Is she talking to us the way Minerva talked to Ezio? Weet ik niet. Zou best kunnen. No clue. I mean, who knows what else they were working on down here? There's still so many rooms we don't have access to. But do you think she's like literally down here, waiting somewhere, still alive? Still alive? That's mental. That means she'd be at least 75, 80,000 years old? Oh, powerful, yeah, but not that powerful. They came down here looking for a way to survive. Maybe they found one. Oké. En jongens, als jullie ondertussen daar naar dat scherm kijken. Want volgens mij is dit echt een hele mooie easter egg die ik net gevonden heb. Dan kun je Desmond zien daar. Desmond daar. Op die computer. Dus die computer speelt Assassin's Creed 3 of zo. Weet ik veel. Maakt niet uit. In ieder geval heb jij nog wat te zeggen. Was it weird seeing Cross? Ik weet het niet. It's different for you. You don't know about what happened, I guess. For a long time he was
important to us. He was a different person. Sean said he was a sleeper agent, like Lucy. It was different. She made a choice, but Cross, if you read the files, Abstergo just... They did terrible things to him. Oké, dat is niet best. Rebecca? You're lucky. We all are. We have people who care about us, who look out for us. He was all alone, and the people he thought he could trust, they used him. Did you know him? No, but I knew Hannah. Who's that? She tried to help him. She trusted him. But there was a raid about a year ago. She stayed behind so the others could escape. Tried to reason with him to see if she could fix things. Well, what happened? What do you think happened? He killed her. That's what he does. That's all he knows how to do. Sometimes it seems like that's all any of us know how to do. Rebecca. Ja, op zich heeft ze een beetje gelijk. Nou ja, heb je nog wat meer te zeggen, Rebecca? I just want to be alone right now. Oké, ik denk dat er trouwens meer is gespeeld tussen haar en Cross. Tenminste, zo klinkt ze. I just want to be alone right now. Oké. Kan ik begrijpen. I just want to be alone right now. Oké. Nog één keer klikken. I just want to be alone right now. Ja, maar game, waarom wil je dan dat ik daarop blijf klikken? I just want to be alone right now. Oké, mooi. Dan gaan we naar Desmond zijn vader toe. En jongens, jullie krijgen echt een langere aflevering. Druk op een knop. Son, I owe you an apology. I shouldn't have lashed out like that. Oh, you have to understand. Vergeven en vergeten. Good at this. Never mind that we live rather extraordinary lives. Dat klopt zeker. I kind of liked my ordinary one. You can't escape who you are, Desmond. So I've noticed. Look, it's silly for us to go back and forth like this. I admit, I did a shitty job raising you. I apologize, I'm sorry. But it's important you understand it didn't come from a bad place. You're my son. I love you. I guess I was so busy trying to make sure nothing bad happened, I didn't consider the consequences. Oké. Truce. Ja, sure. Druk op een knop. I can't believe it's taken me so long to ask, but... How's Mom? She's not... No. Your mother is fine. We decided it was safer if we split up for this job. Always assuming the worst. For good reason. Daar geef ik hem helemaal gelijk. Please say hi to her. I'm sorry, it's too risky. Maybe when we're done. Oké. Right. When we're done. Oké. Heeft u niks meer te zeggen? Nee? Oké. Tenminste, heeft hij nog meer te zeggen? Druk op een knop. Have we ever tried to make peace with the Templars? Throughout our history, there have been moments. Several, in fact. But it's impossible. There are existential differences, insurmountable. If there were to be unity, it wouldn't be a truce so much as a submission. But knowing what's about to happen, wouldn't it make sense to try and talk to Vidic? Come to an arrangement, even if it's only temporary? We'd all be so busy watching our backs, nothing would get accomplished. Imagine that. We're more productive at war. Well, have we ever tried sending in someone? Doing to them what they did to us with Lucy? Or Cross? We have, and it's never worked. We've sent people who were either too weak and found themselves turned, or too strong and were unable to carry out the charade. I just feel like we all want the same thing. We use the same words, but that's all they are, words. In the end, it all comes down to freedom. We seek it, they detest it. And so there's never an end to the fight. Not until one side is completely gone. Okay. Is that even possible? Probably not. Our two groups have existed in one form or another since, well, since forever.
But things can be better than they are. And that's something. Ja, dat is iets, ja. Druk op een knop. Did you look for me, Dad? When I was gone? Every day. Come on. I mean it. Every night I'd look, searching for your name or variations of it, hoping you'd slip up. Abstergo only found you first because they had better access. A few more days and it would have been me. Well, I'm here now. And I'm glad. Ik vind het wel leuk dat Desmond en de band tussen zijn vader beter is. Maar jongens, jullie krijgen echt een flinkere aflevering. Oké, in ieder geval heb jij nog wat meer te zeggen. Do you think Lucy regretted what she was doing? I used to think I knew her well, but clearly that wasn't the case. So I really can't give you an honest answer. She seemed so sincere, though. Like she really wanted to make a difference. Yes, well, when I first met him, I thought the same thing about Cross. It just keeps happening over and over again. What does? Everything. Don't get weird on me, Desmond. No, it's fine. I'm fine. Don't worry. All right, then. You should think about getting back in the Animus. We've got to find that key. Oké, druk op een knop. We should probably get back to Connor. Ja, zometeen. Want we gaan zometeen sowieso nog wel de animes in, jongens. Want we stoppen de afleiding met Connor. Come on, son. We got work to do. Oké, heeft u nog meer te zeggen? Nee? Rebecca, heb jij nog wat te zeggen? Misschien dat ze nu wat meer te zeggen heeft. Rebecca? I just want to be alone right now. Oké, nou gaan we even onze mailtjes controleren. Dat is op zich ook nog wel leuk om te doen. Oké, waar zijn we gebleven qua mailtjes de vorige keer? Ja. Ik weet niet, hier volgens mij. Jongens, zet maar op pauze als jullie willen lezen. Oké, mooi. Oké, goed. Dan gaan we nu die kant op. Op weg naar Sean. Want die heeft nog wat te zeggen. En dan gaan we naar het stopcontact toe. Want volgens mij weet ik welk stopcontact we moeten hebben. Sean, heb jij nog wat te zeggen? Ah, Desmond, there you are. Can I ask a favor? Sure. When this is all over, I'd like to try turning the dial back on the Animus. Like, all the way back. To the time of the first civilization. Oh, dat is wel vet, ja. Think it would work? There was no real loss of fidelity when you visited Altair. Then again, that was about 1,000 years ago, and I'm looking at going back at least 70,000 more. Sure, I'd be up for it. Be interesting to see what things were like back then. Ja, ik dus ook. Excellent. I think it would prove most enlightening. Ja, nou, het klinkt leuk, Sean. So this is how it started. What are you up to? Just brushing up on my American history. Well, I say history. They certainly teach you strange things in the States. Zoals? Like what? Well, for all the talk of this being a revolutionary war, it was a civil one. Well, not that kind of civil. I mean, there was no America versus Britain. It was Brit on Brit action. And you can clearly see how the whole thing got started. One war gave birth to the other. You mean the 7 Years' War? Exactly. Seems the Crown overspent in its attempt to keep the French out. Wound up with a great deal of debt. Believing that the colonists should help to shoulder the burden, new taxes were created. It was a reasonable request, even if Parliament was rather, well, undiplomatic about it. Well, it's not really fair to tax people for a war they didn't want any part of. What? Didn't want any part of? Did you not notice George Washington with Edward Braddock? He was right there in the middle of it. So here you have the Crown spending who knows how much money to secure a place for the colonists to thrive, and then, when they ask for a little bit of help... Right, look, think of it this way. King George and the colonists, they all go out to dinner, right? And when the bill comes, George asks for them to kick in and pay their share. Fair enough. But keep in mind, he's been taking them out to dinner gratis for decades now. But the colonists, oh no, they insist they only had a glass of water and a side salad. Never mind the tables full of half-eaten food and empty bottles of wine. Now, when the king points this out, what do the colonists do? Oh, they flip the table over and they storm out the restaurant. Probably intending to return later and burn it down. You left out the part where the king pointed a gun at the colonists and asked them to cover dinner for everyone in the restaurant. Right, yeah, interesting take. If he pulled out a gun, and I'm not sure he did, it would only have been after the 100th failed attempt at getting them to pay their fair share. But how do you define someone's fair share?
Oh, well, with a war, apparently. Oké, ik volgde dat echt totaal niet meer. Maar oké, heb je nog wat meer te zeggen, Sean? I wonder how many other places like this exist. There are dozens of them, all over the world. And somehow no one's ever found one before us. I don't think that's true. Oh? When I was at Abstergo, Vidic talked about silencing discoveries made by non-Templars. And I'm sure Abstergo has dug up plenty. The things they must know. Regretting throwing in with us? No. Just looking forward to when we can finally trounce those bastards so I can dive into their archives. En dat zou op zich best vol staan met dingen die we nodig hebben. Druk op een knop. Oh, I think I found a lead on another power source. Oké, waar dan? Waar dan? Later, Desmond. I'm in the middle of something very important right now. Just, that's a rule. Just follow that as a rule. Oké, mooi. Dan gaan we dus nu op weg naar het stopcontact. Want jullie hebben al een flinke langere aflevering. Maar ja, we gaan gewoon nog even door. Want we zijn nu toch goed bezig. Oké. Maar dan gaan we op weg naar het stopcontact. En volgens mij is dat op de plek waar we de vorige keer ook waren. Want hier kregen we in één keer allemaal mooie filmpjes. Maar ja, er was verder niet echt heel veel speciaals aan deze plek. Maar wat nou als we teruggaan naar het ene blauwe ding wat we toen zagen? Misschien is dat wel het stopcontact waar we zoeken. Hoe kom ik trouwens hierboven? Misschien ook nog wel een leuke vraag. Hoe komen we boven? Oh, met de trap. Ja, dat klinkt logisch. Dat klinkt logisch, dat we met de trap naar boven komen. Oké, nou dan gaan we ook met deze trap naar boven. En dan, ja, de filmpjes hebben we al gehad, jongens. Die kwamen we toevallig tegen. Omdat ik, ja, even wou kijken wat dit voor gebied was. Maar toen kwamen die filmpjes tegen. Maar toen kwamen we ook een blauw ding tegen. En dat zou wel eens heel goed die stopcontact kunnen zijn. Waar hij het over had. Oké. Nou, dan zien we zo. Want het zou hier zijn. Waar deze mevrouw zit. Is dit het stopcontact? Yup. Only one way to find out. Oké, ja, dat werkt ook. Oké, mooi. Dan gaan we weer naar beneden. En dan gaan we naar dat gebied dat open is gegaan. Waar is de deur? Oh, dan moeten we natuurlijk weer met de trap omhoog. Oké, maar waar is die deur open gegaan? Er ging een deur open. En daar moeten we echt even naar binnen gaan. Want ik wil weten wat daar te zien is. Oké, kom op. Daar is die deur open gegaan. Hier. Het is allemaal wel mooi verstopt hier. Oké, wat is hier allemaal nog? Oh, een filmpje. What is a fact? Is it fixed? Immutable? Certain in its existence and only awaiting discovery? Or might it be changed? Here we learned the answer and thought that it might save us. They were used to command, to control, to own. But we soon discovered another use. When enough sat in thrall and were told to believe, their thoughts took on form. What was imagined became real. If 100 minds could wish away a wall or create a tree, what might 1,000 do? 10,000? More? Might we change the consensus and will the thread away? We resolved to send one into the sky where it might illuminate us all. Once placed, a sentence would be uttered. Make us safe. In this way, we would change the consensus. We would save the world. But it never came to be. We sent a dozen of them skyward, but there was no way to maintain control, to direct the beam, to enthrall the world.
to speak the words. Though this was strange and dangerous, what we tried next was worse. En dat was... Vertellen ze weer niet, hè? Maar oké, we begrijpen nu wel hoe die dingen aan bod kwamen. Die appels van Eden. De appels van het paradijs. Maar wat is nou het ergste? Wat is nog erger wat jullie hebben gedaan? Oh, waarschijnlijk komen we daar zo achter als we naar boven gaan. Dus ja. Jongens, jullie krijgen echt wel een langere aflevering. Oké, nou in ieder geval... Oké, hopelijk komen we nu te weten wat het ergere was. Our first instinct was to travel back, to change the past. But we could not find a way. But forward, we could look forward. And so here we sought to see beyond ourselves and know what was to come. First we watched to learn if our work would succeed. But the answer was always the same. So we moved on to other things. But she remained. The one you call Minerva. In time, she too stopped looking. And instead began to speak. She called out across time, in the hopes that you might be saved. She hid messages where none might find them, save for you and those within this place. Fascinating. Tired of it. The cryptic warnings, the threats. Just tell us what you want! But they are. We saw the Nephilim there. We seemed like grasshoppers in our own eyes, and we looked the same to them. Imagine trying to explain all this to a 2-year-old, to a grasshopper. When they said the will of the gods was unknowable, they meant it. Literally. I killed her, you know. I killed Lucy. It was the apple, son. It was Juno. I saw what she was. What would happen if I let her live? I could have stopped myself. I mean, there was a force there. But I didn't have to. I chose to. Desmond. Lucy was going to betray us and take the apple back to Abstergo. I saw the satellite launched. I saw them turn it on, and then... it failed. Whatever's on the other side of that door, it benefits Juno. We need to be careful. Nu weten we wel meteen wat Abstergo wou. Abstergo wou zeg maar die appel de ruimte inschieten. Maar zoals die mevrouw ook zei, dat werkte niet. Dus met andere woorden waren we de appel kwijt. Als Abstergo hem zou bemachtigen, dan waren we hem kwijt. Dat, ja... is niet echt heel erg handig. Maar wat is dit allemaal? Het is allemaal heel vet dit, maar wat is dit allemaal? Waar zijn we? Waar we zijn weet ik niet. Laat staan waar we zo meteen gaan komen. Oké, hier naar beneden. Oké, en dan? Hier langs. En dan, ja. Waar dan langs? Met een trappetje omhoog, misschien. Oké. Maar dan is hier niks. Dan kunnen we nog omhoog. Dan kunnen we nog een keer hier omhoog. Is hier wat? Nee, hier waren we net. Nou, dan gaan we die kant op. Oké, doorlopen, Desmond. Goed zo. Oké, een beetje bukken. Ja, doorlopen. Maar waar moeten we naartoe? Ik zie daar die mevrouw. Dus waarschijnlijk daar. Maar hoe komen we daar? Hoe komen wij daar? Niet vallen. Desmond, niet vallen. Gewoon door. Maar hoe komen wij daar? Er moet toch wel een manier zijn. Hier misschien. Kunnen we hier tussendoor?
Nee. Dan moet er dus nog een andere manier zijn. Maar ik weet niet waar. Waar is die andere manier? Misschien vanaf hier naar beneden. Dat zou misschien wel kunnen. Oké. En... werkt dit of hebben wij het een beetje verkeerd gedaan? Want ik vind het een moeilijke puzzel op dit moment. Het is niet simpel. Want hoe komen wij precies waar we moeten wezen? Hé, wacht even. Hier kunnen we naar binnen. Misschien dat dit... ja, volgens mij biedt dit wel de weg naar boven. Oké, opzij, opzij, opzij. Oké, en volgens mij komen we hier wel mee boven. Oké. Mooi. Hallo mevrouw. Oh god, dat is weer zo'n stopcontact. Oké, mooi. Dan hebben we dit gedaan. Dan gaan we weer terug de animus in. Naar Connor. En dan vind ik het alweer mooi geweest voor vandaag. Dus we gaan weer naar Connor toe. En dat vind ik het mooi geweest voor vandaag. Good luck, Desmond. Oké, mooi. These are troubled times. The already uneasy alliance between the crown and its subjects frays. And behind them both the Templars plot, pulling strings and moving pieces. History dictates they seek order through control. But how will they affect it here? Who supports them? And what conspiracies have they already spun? Sequentie 6. Davenport, boerderij 1773. Only by knowing my enemy can I hope to stop them. Spare a moment. Of course. Have a look. What is it? A Xingbao, or rope dart if you prefer. One of the many plans given to us by Xiao Yun to... Sorry. We'll have to work on this. Oké, ik weet niet wie daar aan de deur klopt, maar dat zien we zo. Ganondogo. Yes, my friend. What brings you here? Is the village all right? For now. What do you mean? What has happened? Men came, claiming we had to leave. They said that the land was being sold, and that the Confederacy had consented. We sent an envoy, but they would not listen. You must refuse! We cannot oppose the Sachem, but you're right as well. We cannot give up our home. Do you have a name? Do you know who is responsible? He is called William Johnson. Where is Johnson now? In Boston, making preparations for the sale. Sale? This is theft! Connor, take care. These men are powerful. What would you have me do? I made a promise to my people. If you insist upon this course of action, seek out Sam Adams in Boston. He'll be able to help. What have you done? When my people go to war, a hatchet is buried into a post to signify its start. When the threat is ended, the hatchet is removed. You could have used a tree. Oké. Kapitein Kit, schat. Ga naar houten boot in het dorp en spreek hem over de schat van Kit. Het ziet er nou uit dat we echt een heleboel te doen hebben. Tenminste, is er hier een heleboel te doen. Er is echt een heleboel te doen. Dus ja. De komende tijd hebben we nog wel meer dan genoeg dingen te doen, jongens. Dus dat is helemaal geen probleem. Ga naar de havenmeester voor meer zeemissies. Helemaal geen probleem. Maar ik heb 2 nieuwe kostuums gezien daar beneden. Dus we gaan het kostuum, maar een kostuum aantrekken. En dan vind ik het alweer mooi geweest voor vandaag, jongens. Dan gaan we de volgende keer. Weet ik niet wat we doen. Er is nog genoeg te doen. Er zijn allemaal nieuwe dingen bijgekomen. We zien wel wat we gaan doen. Oké, naar beneden. In ieder geval, wat gaan we eerst doen? Het Assassin pak? Of wat voor pak is dat? Is dat niet Ezio's pak? Oké, nou dan gaan we gewoon Ezio's pak aantrekken. Volgens mij is dat Ezio's pak. Ezio's kostuum. Je hebt het kostuum van Ezio van Uplay bemachtigd. Oké, dat is heel mooi. Ezio's kostuum. Bevestigen. Mooi. Dan hebben wij dus Ezio's kostuum.
Dan zie je het. Het is gewoon Ezio. Maar dan met cooler. Oké. In ieder geval. Dan gaan we dit morgen wel de hele dag dragen. En. Ja. Na morgen dragen we wel gewoon dat pak. Testen we dat pak ook even uit. Maar dan gaan we even als Ezio verkleed. Oké, maar wie is nou William Johnson? Even kijken. Wie is William Johnson? Die daar beneden. Oké. Nou ja, in ieder geval jongens. We hebben nu Ezio's pak aan. En we hebben een hele lange aflevering, jongens. Er is genoeg gebeurd. In ieder geval. Er gaat nog veel meer gebeuren. Maar dat zien we allemaal de volgende keer. Want voor nu ga ik zeggen, kijk zo even duimpje omhoog. Help met mij, help het kanaal mee. Ben jij nog niet geabonneerd? De volgende keer gaan we, ik weet niet wat doen. Er zijn al honderden. Of nou ja, er zijn flink wat. Er zijn missies bijgekomen. Flink wat dingen. Er is gewoon nog genoeg te doen. En wat we allemaal gaan doen, dat zie je de volgende keer. Want voor nu ga ik zeggen, doei!